Nou kom hy weer lekker deur. Souls wat nou gaat krap daar. Verdediging wat goed doen van Westbank. Weer losgespeeld daar. Nou is het weer Lucas wat lostrek. Jy sien het stofbanken. As Lucas nog steeds. Buitenkant toe Bester. Bester gaat aanval. Buiten zo en go. Binnen toe. PJ Bester. Wat eerst nee. Zo Steiner blijft. Leideman nou achter die oond. Hij kan hem weer uitbrengen. Nou brengt hem uit daar voor zijn voorspelers. Lijkt van mij soos JJ wat indrijft daar. 5 meter weg van die doellijn af. Dat is Westbank wat aanval. Weer ingedrijft daar. Door een van die voorspelers. Leideman wat die bal nog weer uitbrengt daar. Hij komt in de achterlijn toe. Welman. Buiten tot de 2. Goeie Anna. Dwaasdeel. Wie gaat hem druk? Dat is Naladi. Hij komt makkelijk door die gaping. Souls wat hem weer uitbrengt. Julius. Hij verandert van de richting. Fijn opgehouden daar door die verdediging van Westbank. Nou zit er letterlijk een softbank. Kom hij weer uit. Goeie handen daar. Bester wat weer lostrekt. Bijt naartoe. Wie gaat hem druk daar in de deskant? Hij gaat overgaan. Julius wat weer losbreekt. Souls. Hij zoekt die bal. Julius moet een skipskop. Was dat voor jou, maar kijk daar, wie snijdt dat hier? Hij druk om! Hij kan maar voor ons ook maar voltaren en kiko druk hier. Op het Jalkoetje wat nou losbreekt. Hij geeft November wat de Julius geeft. Julius had bijna de Gapel komt. November komt de Gapel. Ballen toe, buiten toe, Alexander. Hij zoekt aansluiting, ballen toe weer. En die halen daar van Cesai. Hij gaat gaan. Hij druk om! Verlenero Julius plat, soos een nommerplaat. Nou kom hy weer aan met 'n teenaanval. Lyk my die plaasvervanger, lyk my so Lawrence. Samuel spanne toe, onderskep. Hy trek los. Diamond trek los. En die is Google Maps. Gaan hom kan kry nie. Olalani, buiten toe. Spanne toe, gaat hy hom druk. En hy word oorgevat daar. Baie goeie die speler lijkt voor mij dus vandaag gevat. Schijter wat speel aan. En hij, ik weet die nou meer niet. Nou zit Westbank aan die moeilijkheid op de doellijn. Maar wat uitkomt daar? Zo nou komt het weer. Clayton, hij gaat aankomen. Hij komt aan. Clayton gaat hier. Clayton, yes,